Een vernieuwd FC Groningen treedt zaterdagavond in een thuiswedstrijd aan tegen Heracles Almelo, de huidige nummer 6 van de Eredivisie. Het is de eerste wedstrijd na de winterstop nadat de club de eerste seizoenshelft op een 15e plek afsloot. De FC haalde deze transferwindow tot nu toe 6 nieuwe spelers, waarvan Kai Sierhuis, Thomas Bruns en Ilias Belhassani waarschijnlijk in de basis zullen staan tegen Heracles. Mo Elhankouri, die overkwam van Feyenoord, zit waarschijnlijk op de bank. Ook nieuweling Paul Gladon zit mogelijk op de bank. De spits liet onlangs zijn contract ontbinden bij Wolverhampton Wanderers en vrijdagmiddag werd hij vrijgegeven door de Engelse bond. Ko Itakura, de Japanse huurling van Manchester City, is er zeker niet bij. Hij is voorlopig niet speelgerechtigd. Trainer Danny Buijs is positief over de aanwinsten in zijn selectie. Ja, die bevalt goed. Alhoewel je wel vaker ziet dat in een voorbereiding, of het nou in het begin van het seizoen is of in de tweede seizoenshelft, dat over het algemeen de sfeer altijd wel goed is bij alle clubs. Omdat je ook nog niet voor het echtje bezig bent. Maar het is wel positief om te zien dat de nieuwe jongens gewoon, zoals we dat mooi zeggen, gelijk goed geïntegreerd zijn in de huidige spelersgroep. Dat is positief. Hoe blij ben je met de leeftijd en de ervaring die ze meebrengen? Ja, op voorhand blij. Dat zijn we allemaal, denk ik. Maar uiteindelijk gaat het dadelijk om het te vertalen naar kwaliteit op het veld. Morgen, Brunsie. En dat zal in de komende weken moeten gaan blijken, maar op voorhand hebben we daar wel een goed gevoel bij. Ook aanvoerder Te Wierik ziet heil in de nieuwelingen, waarvan hij met een aantal al heeft samengespeeld. Ja, tuurlijk maakt dat wat uit. Kijk, ik weet precies wat ze wel niet kunnen. Ik moet zeggen, Kai ken ik niet echt. Alleen die maakt op mij een hele goede indruk de eerste 2 weken. En ik hoop dat hij ons van de nodige goals gaat voorzien. Die andere jongens brengen gewoon kwaliteit met zich mee. Goede voetballers vinden elkaar makkelijk. Je ziet hoe Ilias en Mimoun bijvoorbeeld met elkaar samen kunnen spelen. Dat is alleen maar goed. Een van de spelers met wie Te Wierik samenspeelde is Ilias Belhassani. Samen nemen zij het zaterdag op tegen hun oude club Heracles Almelo. Nou, los van dat we tegen mijn oude club spelen, heb ik er sowieso wel zin in. Omdat het voor mij gewoon een lange tijd was dat ik naar een wedstrijd toe kon groeien. En dat ik het kon laten zien aan iedereen om me heen. Dus toeschouwers, vrienden, familie, om te laten zien wat je in huis hebt. En dat kan ik eindelijk morgen laten zien. En dan komt het speciale clubje voor mij langs. En die doen het heel erg goed. En ik heb liefde voor de club. Maar alleen, ik speel nu voor Groningen. En we hebben de punt keihard nodig. Dus we zullen alles geven om uiteindelijk gewoon de 3 punten hier te houden. De wedstrijd tegen Heracles begint zaterdag om 9:15 in het Hitachi Stadion.